In awe, I stand. It takes a brave soul to discover the core of his ego, the shameless and blameless thoughts about faults. If birds could soar and lay their heavy burden upon the wings of the wind, sit, carrying the dignity of humankind's existence, will have disappeared in due time. Eigenlijk vragen we in een oorlog of burgeroorlog van militairen en burgers om uit idealistische overwegingen supermenselijk onmenselijk te zijn. En door de focus op zichzelf te richten in plaats van op de slachtoffers, zijn regimes in staat om te zeggen: wat een verschrikkelijke dingen hebben wij moeten aanschouwen bij het vervullen van onze plichten. En hoe zwaar drukt deze taak op onze schouders. De essentie van een totalitair bewind, zoals we dat nu in vele landen nog zien, is mensen te veranderen in functionarissen. Mensen die ophouden met of niet meer mogen denken. Mensen die niet meer denken of mogen denken, zijn in staat tot onmenselijke daden zoals die vandaag de dag nog plaatsvinden. Het heeft velen in het heden en het verleden vaak ontbroken aan compassie. Zij hebben of hadden een surplus aan officiële gehoorzaamheid. Vandaag de dag vragen we van burgers en militairen in een democratische samenleving dat zij op hun eigen niveau meedenken. De denkende, compassievolle burger en militair hebben we hard nodig om misdaden tegen de menselijkheid tegen te gaan of te voorkomen. Wij zijn hier vandaag samengekomen bij dit gedenkteken en we willen denken aan hen die vielen voor het ideaal van de vrijheid. Denken we aan hen die droomden en die vochten voor een leven in vrijheid. De vrijheid waarin wij vandaag leven wordt door hen met hun leven betaald. Mogen wij laten zien in ons doen en laten dat wij die vrijheid waard zijn. Dan pas doen we recht aan hen die voor ons gestorven zijn. En dan pas doen we recht aan hun dierbare nabestaanden. Onze doden levend te houden. Zij moeten hun namen blijven behouden. Hen vergeten betekent hen een tweede keer te laten sterven. Vanuit mijn overtuiging dat wij mensen het niet alleen kunnen en dat wij de Allerhoogste om kracht en steun mogen vragen, wil ik tot slot voorgaan in een kort gebed. Heer onze God, met geloof en vertrouwen en met de liefde die wij u hebben bewezen, bidden wij voor onze landen in het Koninkrijk der Nederlanden. Laat ons geloven in de nieuwe mensen die niet naast, maar met elkaar zullen leven. Geef dat onze geliefde doden als zaden in het zand zijn voor een oogst van vrede. En dat op onze aarde eindelijk het geweld van de wapens mag zwijgen, zodat we weer de stemmen kunnen horen van moeders en kinderen, van vrouwen en mannen, die gij bezielt met woorden en werken van vrede.